Niet goed, ik heb voor de duidelijkheid. Wel de hele wedstrijd gisteren gelet op die Swaap van PSV. Die speelde niet gewoon slecht. Uitstekend. Prima. Foutloos, rustig, prima. Goed in de opbouw, goede tackle, gaf al leiding. Ja. En dat is een transfervrije jongen van Stuttgart. Zo is het gesteld met de Nederlandse verdedigers, dat we daar al dolblij mee zijn. Ja, ze zijn gedegradeerd. Ja, maar, Johan, nou, als vraag is tussendoor voor jou, Jan. We hebben de eerste helft, Johan, als jij dan gestaan, ik en René, had het ook makkelijk geweest. Op dat Feyenoord er helemaal niks van bakte. Helemaal niks. Nee. Dus die Swaap, je moet nou niet zeggen dat het ineens een wereldspeler is. Nee, maar hij maakte op mij een hele rustige indruk. Ja. Nee, maar toen de tweede helft werd hij onder druk gezet, had hij het wel een beetje moeilijker. Nou, vooral eerst het winnen. Ja, je hebt het een zeik over, maar die Swaap. Die werd onder druk gezet en de eerste minuten wist hij het ook niet meer. Nee, hè? Maar ik weet, Jan, als de Duitser is, dan kan hij nooit voetballen bij jou. Nee. Nee. Ja, is er nog... Want mensen willen weten... Ga jij nog achter de vrouw aan vanavond, willen allemaal mensen weten? Vanwege je deniveren haar. Ja, is daar een reden voor? Of? Nee. Nee. Ja, allemaal mensen zouden willen weten. Kleed jij op, hè? Nou, je ziet eruit als de eerste, de beste Italiaanse maffiabaas. Ja, ja. Met dat haar. Dan moet je wel moet alleen op zijn grote sigaar opsteken, jij. Nou, dan moet je wel zijn dat hier aan tafel zit. Ja, hier ook wel een beetje. Ik vind zelfs dat je een beetje geil eruit ziet. Ja, ja. Ja. Nee, maar Jan, hier sta je ook al een beetje mafioos op. Maar nu met die koep erbij, wist het helemaal af natuurlijk. Ja, heerlijk. Banaantje dan, helemaal goed inderdaad. Maar heb je nog plannen voor vanavond of ga je gewoon naar huis? Ik ga je een keertje helemaal de touwtie beslaan een keer. Ja. Daar heb ik echt een keer zin in. Dat is onvoorstelbaar. Ja, het is echt de eerste uitzending, man. Dat is er niet te geloven.